Oké, welkom terug allemaal. In deze video zal ik aan de hand van deze twee telefoons laten zien hoe het aantal megapixels eigenlijk niks betekent op vlak van beeldkwaliteit. Ik heb hier twee telefoons. Ene is mijn persoonlijke dagelijkse telefoon, is een Pixel 6a van Google. De andere is een Nokia G22. Het bijzondere aan de Nokia G22, ik heb hier ook de doosjes van de twee telefoons bij mij. En het bijzondere aan die Nokia G22 is dat die gemaakt is, gebouwd is of ontworpen is en samen met iFixit. iFixit is een website waar dat je kunt handleidingen en tools kopen en vinden voor het herstellen van apparatuur, gsm's, computers, alles. Dus wat hebben ze gedaan, Nokia? Ze hebben in het kader van herbruikbaar, recyclage enzovoort, hebben ze eigenlijk een telefoon op de markt gebracht, een budgettelefoon. Het zijn beide budgettelefoons, dus een budgettelefoon waarbij dat je eigenlijk gemakkelijk, in plaats van als er iets stuk is dat je hem weggooit, dat je gewoon redelijk eenvoudig dingen kunt herstellen daaraan. Voor de rest, wat is dat voor telefoon? Dus een redelijk groot scherm, maar het is zeker geen super scherp scherm of zo. Ook de snelheid van de telefoon is niet echt super indrukwekkend. Misschien dat je het straks zult zien als ik ze naast elkaar gebruik. Deze is eigenlijk een klein beetje traag, zou ik hem durven noemen soms. Dus ik had één hele grote teleurstelling als ik die telefoon gekocht heb. Er staat hier van achter. Dus dit is eigenlijk een 50 megapixel camera. Ik weet niet of dat duidelijk in beeld gaat staan hoor. Maar er zijn hier drie camera's voor verschillende beeldhoeken. En het is een 50 megapixel AI camera. Dus deze is eigenlijk de camera met de vele megapixels. En ik ga die één op één vergelijken met deze. En dat is eigenlijk een Google Pixel 6a. Deze telefoon heeft mij iets van €300 gekost, maar het is eigenlijk al een vorige generatie, want ondertussen heb je al de Pixel 7 en de 7a. 7 is de gewone, ook nog redelijk, het is geen budgettelefoon niet meer, 7, maar de 7a is net als de 6a, deze, een budgetversie. Maar hier zit vooral ook een camera van, is het 12 of 16 megapixel? Ik zal het opzoeken en ik zal het hieronder zetten, maar dus met een heel pak minder megapixels. Voor de rest, ja, goed aan deze Nokia is dat het wel een zeer propere Android-versie is en dat je updates krijgt. Dat is dus bij de Google Pixel-telefoons ook. Ik ga eigenlijk bij beide telefoons, ik ga gewoon de camera-app, de standaard camera-app, opstarten. Bij de Google Pixel hier gewoon op het camera-icoontje, dan start de camera-app. En hier ga ik hetzelfde doen op deze telefoon, hier gewoon onder het camera-icoontje. En ik denk, mijn hond ligt daar, als het, ja, mijn hond ligt daar achter mij als het goed is. Nog altijd te liggen. Ik ga daar gewoon een paar foto's van maken. Het leuke aan die hond is, er zijn veel leuke dingen aan die hond, maar voor deze video, het leuke aan die hond voor deze video, is dat, kijk, ik heb echt de twee, eigenlijk, ja, je hebt het niet gezien waarschijnlijk. Wacht, ik zal proberen in beeld doen. Als ik hier kijk, ga tegelijk duwen. Zie je? Zoveel later komt de tragere Nokia-telefoon tegenover de Google Pixel-telefoon. Deze is iets trager, maar op zich zou ik het wel een goede telefoon vinden, moest de camera beter zijn. Want ik maak eigenlijk heel veel foto's met fototoestellen, maar soms maak ik ook foto's met mijn telefoon en dan wil ik nog altijd wel bruikbare foto's. En ik had niet het gevoel dat deze telefoon bruikbare foto's maakte, spoiler. Maar dat is dus de 50 megapixel-telefoon, terwijl dat dit de 12 of 16 pixels. Ik ga even... Maar gewoon echt letterlijk zo. Ze staan alle twee standaard instellingen. Foto, geen portretmodus, eenmaal zoom. Dus ik maak geen gebruik van de andere. Deze heeft ook twee lenzen trouwens. Ik gebruik ook geen digitale zoom. Je zou soms, als je foto's van deze ziet, zou je soms denken dat ik een digitale zoom gebruik. Maar ik gebruik geen digitale zoom. Is dat stellicht? We hebben eigenlijk gewoon al met de kleuren hoor. Dus in deze twee foto's links is dus de Google Pixel 6 foto. Je ziet al dat die foto een veel natuurlijke kleur toont. En dat er, ondanks dat het eigenlijk een foto is met minder megapixels, heb je toch veel meer... Het is sowieso scherper, maar je ziet ook veel meer verschillen in het zwart. Je ziet nog detail in het zwart. Terwijl de foto van de Nokia-telefoon is eigenlijk... Ja, verliest heel veel detail. Nog een andere foto van een klein onderwerp met een klein beetje meer detail. Dan zie je heel duidelijk hoeveel scherper dat de linkse foto is met de Google Pixel. Wat aan mij ook opvalt als ik ze hier gebruik, is dat deze dus ook met scherpstellen enzovoort een klein beetje nacht. Dus het is niet alleen het opstarten van apps wat dat bij de Nokia een klein beetje trager is. Ook gewoon het vinden van de focus en zo. Heel de werking is een beetje trager. En dan de foto van de hond, dus hier. Wat daar hier opnieuw opvalt is het verschil in detail. Dus de
Opnieuw, Linksys Google Pixel heeft veel meer fijne detail in het zwart en zo. Maar wat ook opvalt bij de Nokia-telefoon is dat het is een wit, een zwart hondje, zwart-wit, maar de haren blijken bijna roze, dus de kleuren zijn er eigenlijk ook niet echt ideaal. Genoeg testfoto's, ja. Nu ga ik even in de video de testfoto's erop monteren en dan ga ik even laten zien wat dat verschil is in beeldkwaliteit. Dus dit is de camera, de Nokia, met de vele pixels. Deze heeft minder pixels, maar wel een veel betere beeldkwaliteit. Ik zie hier net iets liggen. Ik ga hier misschien nog een foto van maken. Ik heb hier vrij diffuus licht. Ik heb de gordijnen dicht gedaan. Ik maak het de camera eigenlijk wel al gemakkelijk met dat diffuus licht. Want, ik moet erbij vertellen, als ik het de camera niet makkelijk maak, dan is het echt rampzalig. Voilà, en nu ga ik even monteren hoe het eruit ziet.